Een drakenboot is 12 meter lang. Er is plak voor 16 peddlers, een stuurman en een trommeler die het tempo aanjaagt. Gewoonwijs zul je deze traditionele boot net gauw op een Friese wetters komen. Maar voor het eerste Friese kampioenschap is ze apart naar uw provincie hellen. Een nieuw fenomeen dus, voor Friesland, maar ook voor de deelnemers. Heb je nog oefenen je kind? We gaan net oefenen, kind. Dat is wel jammer. Maar we gaan wel even droog oefenen. Even het team even samenstelt, even droog oefenen en de rest komt keer. Van belang is dat alle peddlers een goed ritme houden. Dit team, een mix van Greenslanders en Friesen, laat zien dat je dan flink tempo meidje kent. Een drakenboot met een goede bemanning kan wel 17 kilometer in door de heli. Maar dan moet de bemanning wel goed op elkaar inspelen wezen. Vertel eens, hoe hier dit? Nou, het kon wat beter, maar we moesten nou even inkomen, maar het gaat aan helemaal perfect. We willen winnen, dus we doen ons best. Is het zwier? Nou, best wel. Je moet even goed het slag te pakken hebben, maar ja, dan zit je hier voor die peddelt al zoals als mij. Dus ja, dan knalt alles serieus aan, maar het gaat best. Bij dit eerste kampioenschap zijn het vooral teams uit Kolm en omkreten die meedogen. De opkomst hier wat beter kennen, maar de organisatie spreekt van een succes. Er zijn 17 teams, dus daar zijn we heel blij mee. Zo voor de eerste keer zijn we daar echt toch net ontevreden over. Maar we hopen dat we volgend jaar meer teams krijgen. Dat echt de andere teams in Friesland daar enthousiasmeerd worden. Kolm zal de komende jaren het kampioenschap organiseren.